Het is Joet, de dag van Sinterklaas op het Ameloon. Dit jaar wordt er met spanning naar uitzien vanwege het incident verliezen hier met een camerateam van Pound die de reportage maatje voert tijdens het feest. Casper Slotboom, die is voor u op het Ameloon. Ja, Casper, het is no juster op het Ameloon. Hoe is het er nou eigenlijk bij Ameloon op deze toch wel beladen editie van Sinterklaas? Ja, het is 4 uur en dat budget dat nou de baanvegers de stritten opgaan. En die zullen alle vrouwen en band die het op dit stuit net mij toch gewoon het spul naar de huisjes jagen of de verzwaagje dat ze daar binnen. Maar we vernemen wel echt spanning. Er is wel echt spanning. Van wat zal de media dwan? Komen er misschien ook vloggers die de boel versteuren? Hoe zal het gaan? En kunnen we ons feest behouden zoals het is? Ja, want welke maatregels binden er al in je naam om het feest in goede baan te leiden? Nou, er is een heel soort politie op het eiland. Echt maar ME-busjes en politieboten. Maar dat is eigenlijk uit vastzorg. Want dat, de politie die mat hier wel wezen. Ze kunnen net samen die busjes met de boot oerhevelje. Maar wat benam op inzet is echt bewustwording. Dus de gemeente had een brief gestuurd om de eilanders in te luchten van litte parselijke wudden. En ook een werkgroep Sinterklaas had al de Friesland ook regelen die wij uitgestuurd hadden. Maar roept ook op, jongens, litte parselijke gewoon gewudden. Er is parse vrijens en vier gewoon een noffelijk feest. Ja, nou wie juster het feest van de band en ik dan komen de Sinterklaasen de strit op. Hoe is dat eigenlijk voor u? Ja, dat feest van Juster smiet wel wat verromming op, want door het algemeen weer de sfeer goed. En jongens let waar het echt nog wel gezellig. En ik bij media hebben we net echt conflicten west, daar hebben we net echt incidenten west. Nou, we gaan even sprutsen met een Amelander van Nes en die vertelt hoe hij Juster beleven had. Sfeer was best. Ik ben buiten geweest, ik ben in een paar huisjes geweest, ik heb even gekeken. Wij hebben op de oostkant van het eiland hebben wij eigenlijk geen media zien, dus prima. En op west is er wel media geweest, maar volgens mij is dat allemaal op zich prima verlopen. De eilanders hebben precies gedaan, compliment, wat ze doen moesten. Dat is heel goed gedaan. En dat is? Zich rustig houden tegenover de media. Dan ga je het piekenvel op bearmen, hè, als je dat ziet. Het piekenvel op bearmen. En dat is geweldig dat weer meer baanvegers op de been bracht. En ik hoop vanavond, ja, het weer is wat onbestendig, maar ik hoop dat vanavond weer zo is. Dan gaan we er met z'n allen voor en dan maken we er een topfeest van. Ja, juster wie dus het feest van de band, maar Joen is de editie van de volwassenen. Wat is eigenlijk de verwachting van Joen? Ja, de verwachting is dat het wel een beetje hetzelfde rennen zal als Juster. Daar giert dus wel aardig goed. Ze weten wel een beetje wat de media van doel binnen en werd ze binnen. Maar er binnen wel zwaar een oer vloggers die het op het eiland binnen. Het is net voorspelbaar wat die doggen misschien wel maar het feest of net. En burgemeester Leo Pieter Stoel vertelt waarom het juist daar de zwaar zit. Dat weten we dus niet hoeveel vloggers er zijn en wie als vlogger zich gaan manifesteren en hoe ze dat doen. Kijk, als ze zich niet bemoeien met het spel en gewoon vastleggen wat er gebeurt, maar verder niks, dan hoeft er geen probleem te zijn. Maar als ze zich gaan bemoeien met het spel, gaan interveneren, ja, dan maak ik me wel zorgen, want dat moeten ze niet doen. Ze moeten buiten het spel blijven. Ja, Leo Pieter Stoel begint er al over, de burgemeester. Maar wat zou er dan gebeuren kunnen als de media hem wel bemoeit met het spel? Ja, ze willen gewoon net dat orenmensen meidoggen met het spul. Het is echt een feest dat gaat om de herkenning. Waar zit er in het Sinterklaaspak? Hoe kan ik die herkennen? En als orenmensen daartussen zitten, ja, dat willen ze gewoon net. Dan kun je net meer herkennen waar het waar is. Ja, en hoe is het eigenlijk van Jim als media om bij Sinterklaas onwaars te wezen? Nou, de eilanders die staan er wel dubbeld in. Aan de ene kant, weten ze echt wel een beetje waarom we er binnen, waarom het nedig is. Maar de eilanders hebben extra iets van, we willen gewoon het feest van uzelf houden. En waarom is dit nou nedig? Maar voor u, wij kunnen in elk geval uw werk zonder problemen doen. Dankjewel, Casper Slotboom op het Ameloon. Ja, mensen die het nou nog Sinterklaas vieren willen, die moeten opzitten. Want de laatste 14 die naar het Ameloon ta, die gaat om 4:15. En voor u op de pier in Holwert, daar zit Ben de Jager. Ben, hoe is de situatie daar? Nou, je kan spreken van op het Waarnij een kalme situatie. Er staan een zestal auto's te wachten op een boot. Binnen zitten een paar mensen die mij de laatste 14 gaan. Dus ja, het is je kalm. De diekje hinnen, daar wordt wel volop controleerd, kun je wel zeggen. Er staan meerdere politieauto's en ik een aantal undercovers die de boel vol in de gaten houden. Ja, want de politie hier van tevoren communiceren dat ze stand-by staan. Waarom is dat eigenlijk? Willen er dan wel problemen verwachten?
Nou, er gingen wat geruchten, meerdere geruchten, hardnekkige geruchten over hooligans die het bijgelijks op de pier in Holwert aanwezig waren zoen. Maar daar is gelukkig zo'n is er geen sprake van. Nee, is er überhaupt sprake van extra drokte op de laatste boot naar het Ameland? Nou, zat ik nou zorg, er stappen hier wel een aantal mensen op een boord, maar het gaat echt om een 10-tal, 20-tal mensen. Er staan 6-tal auto's, dus nee, echt van extreme drokte is helemaal geen sprake. Weet je wel, wat zorgen is dat de politie die is drok in de weer met 2 boten en een speedboot. Ja, binnen zij hier wel aanwezig. Want zij kiezen in de nacht broeken voor de verplaatsing als dat nodig is van mensen van het eiland of naar het eiland. Dankjewel, Ben de Jager vanuit Holwert.